Dag meneer Krombé. Hey, goedemiddag. Goedemiddag. Waar kan ik u naartoe brengen? Graag naar Jabbeke. We zijn bezig met de huisbezoeken en ik moet in Jabbeke voort gaan doen. Oké. Van gisteren naar Jabbeke dan? Ja. Om verder te doen met die huisbezoeken. Ja, het is een drukke periode, een lastige periode ook wel, denk ik, voor jullie lijsttrekkers, maar voor u dan misschien nog een beetje extra met al die slechte peilingen en andere berichten. Het is eigenlijk in de campagne raar om te zeggen, maar zoals dat zijn moet, omdat in de laatste peiling, tijdens de campagne, gingen we 3,5% vooruit. En dat geeft goede moed en wat wind in de zeilen. Ja. Dus het is beter. Het is ook het gevoel dat we krijgen bij die huisbezoeken, dat mensen ook echt bezig zijn met de thema's waar we mee bij hen langskomen. Hè. De facturen en de pensioenen. En, maar hoe gaat het met u als mens? Want ik kan me toch voorstellen dat dat niet altijd fijn is om te horen, om te lezen, wat er allemaal over u en over SPA geschreven en gezegd wordt. Nou, persoonlijk kan ik eigenlijk redelijk goed tegen. Dus ik heb het altijd wat lastiger als het voor de partij wat moeilijker is. Maar nu compenseert dat ook met die huisbezoeken. Hè. We zijn 9 weken in West-Vlaanderen dat we elke dag op de baan gaan met een jong en dynamisch team. En dat helpt. Hè. Dat helpt in de hoofden en in de mentaliteit. Eerlijk, hoe vaak hebt u de afgelopen weken al gedacht, de politiek is een hondenstil? Maar ja, als politicus denk je dat heel regelmatig, een keer ook buiten campagne en buiten verkiezing. Het is ook soms een hondenstil, maar het heeft ook zoveel schone aspecten die de bevolking ook niet altijd ziet. Hè. Je kunt nu in die campagneperiode komt mensen tegen die je niet kent, die je ook op weg kunt helpen. Mensen die problemen hebben, dat is een kant die weinig gezien wordt. Er is ook nog een mooie kant aan de politiek. En soms is het ook echt gewoon een onderstiel. Als het fout loopt, stopt u dan als voorzitter? We hebben dit jaar sowieso een voorzittersverkiezing. Dus ik denk dat de uitslag mee zal bepalen wat dat de leden gaan beslissen. Dat is het grote voordeel. De leden gaan die keuze krijgen, hè, dit jaar. En zij gaan dat bepalen. Ik vind dat ook maar goed zo. Ja, zou u zelf nog willen verder doen als voorzitter? Kijk, ik ben aan iets begonnen omdat ik de partij wilde veranderen en ook nieuwe mensen vooraan in de partij zetten. Dat is nu volop bak bezig. Dat is jullie pakken met veel nieuwe namen. Dat is aan het lukken en op dat moment, het gevoel, het is bezig, het is nog niet klaar. Op dat moment krijg je ook wel het gevoel van, ik wil het ergens ook wel afwerken. Dat is toch wel nog ambitie om verder te doen. U mag even kijken in het handschoenenkistje, alsjeblieft. iPad. Mm-hmm. Beste meneer Krombé, ik zou graag meer met de fiets naar school kunnen rijden, maar ik mag niet, want mijn ouders zijn bang voor het drukke verkeer. Meneer Krombé, uw partij SPA wil dat jongeren gratis de bus of de tram mogen nemen. Dat is natuurlijk veiliger dan de fiets, maar ik fiets liever dan op de bus te zitten. Mag uw kindje met de fiets naar school? Ja, mijn dochter is 11:30 ondertussen en we wonen dicht bij haar school. Dat is al een voordeel. Maar dat dus betekent... ze gaat te voet dan? Of? Ze gaat soms te voet, soms met de fiets. Ze heeft in deze maand ook haar fietsexamen gehad. Zoals veel kinderen. En ze verandert nu natuurlijk naar het middelbaar. En die middelbare school ligt ook in de wijk, maar iets verder. Dus ze gaat met de fiets naar school. Er zijn zeer goede fietspaden naar die school aangelegd. Die zelfs vrij zijn van verkeer. Dus maar u begrijpt waarschijnlijk wel dat er veel kinderen zijn die niet mogen, omdat de ouders het niet veilig vinden. Maar ik snap dat. Ik zou wat verder wonen. Moest mijn dochter op 11:30 op een onveilige fietsroute moeten, dan zou ik ook nee zeggen. Ik zou het ook niet zien zitten. Ja. We gaan nog even naar een muziekje luisteren. Graag. Het is uw keuze. Ja. Legt het zelf maar even toe, want u hebt een echt partisanenlied gekozen. Ja. Ik heb er met veel overtuiging voor gekozen, omdat het een beetje zo'n periode is ook. Het is weer strijden voor bescherming van mensen. En het partisanenlied komt vandaar. Hè. Opkomen voor de bescherming van mensen. Iets wat in deze tijd weer moeilijker geworden is. Wat ik lastig vind, dat de maatschappij het zo moeilijk heeft om echt weer gewoon te kiezen voor zekerheid van mensen, voor bescherming van mensen. En dat strijdlied symboliseert dat heel hard. Ja. Mensen kennen het ondertussen ook goed, hè? Door Casa de Papel. Ja, absoluut. Ja, veel bekeken reeks. Ja. Ik
Komt u er nog eens toe om zelf gitaar te spelen? Want u bent toch een rockliefhebber. Ja, ja, wees gerust. Ik heb ook wel een andere keuze van u verwacht. Ja, maar het is meer doordat verkiezingen zijn dat ik... En het is ook zeer aanwezig bij ons in de partij West-Vlaanderen in de campagne, dat nummer. Maar ik speel nog veel te weinig nu. Ik zit eigenlijk wel te snakken naar een optreden met de groep, met onze rockgroep. En ik heb van de week ook al de kans gehad, ik ben ergens geweest op campagne waar dat een groep aan het spelen was en ze hebben mij op podium geroepen. Ik heb twee nummers op een Fender gitaar mogen meespelen, dus ik kan nog af en toe een keer spelen. Ja. Dan wil ik het ook nog even over de standpunten hebben die jullie recent op 1 mei gelanceerd hebben. Ja. Heel wat ambitieuze standpunten. Absoluut. Welke een moet er absoluut komen? Wat er voor mij absoluut moet komen is de 1500 euro minimumpensioen. Men heeft eigenlijk een zootje gemaakt van het toekomstbeeld van de pensioenen. En ons voorstel is zeer simpel. Als mensen een carrière hebben van 42 jaar, moeten ze minstens 1500 euro pensioen hebben. En dat is iets wat we absoluut willen. Toen u partijvoorzitter werd, hebt u zich laten vervangen in het Vlaams parlement. Ja. Zult u hetzelfde nu doen als u federaal parlementslid wordt? Ja, ja. Ik ben totaal tegen de cumul. Dat is niet makkelijk geweest in de partij. Niet iedereen heeft dezelfde mening. De leden wel. Ze hebben dat met een overweldigende meerderheid gestemd, de leden. En practice what you preach. Hè. Mm-hmm. En ik heb toen geen seconde getwijfeld. Ik ga dat nu ook niet doen. Ik vind, we hebben goede mensen genoeg. 1 man, 1 vrouw, 1 job in de politiek is ook genoeg. In uw thuisstad Oostende zit SPA sinds lange, lange tijd weer in de oppositie. Is dat al een beetje verteerd? Ja, ik bedoel, tijd heelt. Hè. Maar een beetje is de goede formulering, omdat dat... De manier waarop dat gebeurd is, blijft heel raar. Hè. We zijn nog altijd de grootste partij met voorsprong op de andere partijen. Ze hebben zich eigenlijk allemaal samengelegd om ons aan de kant te zetten. Hè. En dat blijft altijd wat vreemd. En neemt u daar een stuk verantwoordelijkheid voor? Of zegt u nee, het is de schuld van Johan van der Lanotte? Nee, het was nooit de schuld van één persoon. Hè. Ik heb mee de campagne gevoerd. Ik heb mee op de lijst gestaan. Dat is wat dat is. En men zegt ook altijd, als je zo lang bestuurt, iedereen is nu zot van Oostende. Mensen komen daar wonen, kleine bedrijven komen onder haar vestigen. Dus we hebben het daar eigenlijk wel goed gedaan. Maar de lengte van bestuur heeft altijd wat slijtage. Ik denk dat meegespeeld heeft. Ja, toch wel een mooi voorbeeld dan van hoe hard politiek kan zijn. Dat is daar een heel goed voorbeeld van. Hè. En ze mogen dat altijd zeggen. Je weet, als je aan politiek doet, dan kom je dat tegen, die harde voorbeeld. Maar wat daar gebeurd is daar een heel goed voorbeeld van. Maar dan nog... Je bent politicus, je moet verder. Hè. De manier waarop je aan het werk bent in een stad of in een regio of in een land, wordt meebepaald door anderen. En de politieke logica wordt niet altijd gevolgd. Soms is het menselijk de harde keuze die gemaakt wordt. Ja. U bent ook een hevig supporter van KV Oostende. Ja. Wat lijkt er nu het moeilijkste? KV Oostende weer aan de winnende hand krijgen of verkiezingen winnen met SPA? Dat is een moeilijke vraag als je dat in 2019 stelt. 2 jaar geleden was dat een makkelijke vraag. Hè? Maar zoals de teneur nu zit, net voor de verkiezingen, denk ik dat SPA eerst zal zijn met de remonte. Ja. En dan pas KVO? Ik denk dat dan pas KVO. Ja, ze zijn op de sukkel, ook met de trainers, de spelers, na het vertrek van Koeken. Dus daar gaat er echt werk aan zijn. Ja. Dus uw supporters hard bloed? Een beetje wel nu. Ja, want ik heb de heropstanding, promotie naar eerste klasse, van dichtbij meegemaakt, ook wat geholpen, want dat was geen evidente periode. En dan kwamen er een paar superjaren. Hè. En nu is het een beetje bloeden. Ja. Mm. Voor u mag gaan, heb ik nog een paar korte vraagjes. Dus okay. Ik zou willen vragen of u gewoon wilt aanvullen. Heel kort. Mijn invloed als partijvoorzitter gebruik ik graag om? Om jonge mensen een kans te geven. Met 1 miljoen euro zou ik? Een... echt systeem voor opvang voor slachtoffers van tienerpooiers creëren. Als kind was ik? Zorgeloos. Ik wist al dat ik politicus wou worden van toen. Ik op de universiteit zat. Het mooiste wat iemand ooit tegen mij zei was? Dat is een moeilijke. Het mooiste dat iemand ooit tegen mij zei was dat, dat ze opnieuw zin had om te leven door mij. Een van de slachtoffers van de tienerpooiers dan? Nee, dat is een eerder moment in mijn leven. Ja.
Oké. Als ik een vlieg was, zou ik een dag willen rondhangen in of bij? Pak toch maar de rode duivels. En de politieke realisatie waar ik meest trots op ben, is? Eigenlijk nog altijd de lancering, dat is nu al een paar jaar geleden, van de centra voor mensen die eigenlijk in de gevangenis zaten, maar psychische problemen hebben in Gent en Antwerpen. Mm-hmm. En tot slot, ik geloof heel sterk in? SPA. Oké, dankjewel meneer Crombie. En veel succes dankjewel. Voor de komende campagne dagen. Merci. Dankjewel.